Daar binnen we weer met de podcast Wrakselje met het Wurd en met de Wrad. We zitten in een tweede serie en die gaat over Ferbûn, zeningen en verplichtings voor elke. Dit is de 6e sessie en dit gaat over het Genedeferbûn, een multi-diminsjonale eksploazje. In de vorige episode hebben we gezien naar het verbond dat God maakte met Abraham en dan terug Mozes met Israël en ook met koning David. En toen hebben we ook gezien naar het nieuwe verbond in Jezus Christus. En hoe die twee verschillend zijn en hoe het nieuwe verbond aansluit en verder gaat met het Genedeferbûn tussen God en de mensen. Om zodoende zijn Keninkryk te herstellen en een menigte mensen te redden om met hem voor eeuwig te leven. In deze episode gaat het niet alleen nog om wrakseljen met het Wurd en de Wrad, nee, het is vaak ook het wrakseljen met het Wurd en met de kerke. En daar hebben we het over. En ik zag het Genedeferbûn dat God sluit met de mensen ben als één verbond dat uitbreiden wordt met manig meer zeningen en jeften en genade voor de mensen. In deze sessie willen we zien naar 6 verschillende facetten. In de eerste plek Ferbûn en Keninkryk, een woordstudie in het Oude en het Nieuwe Testament. In de tweede plek het Genedeferbûn zoals het is in het nieuwe verbond met de mensen en in de kerken, dat zijn verschillende opvattingen onder vooral ook de grifformearde kerken. En ik wil zien naar zo'n 5-tal verschillende opvattingen en uitleggings en toepassingen in de kerken. En dan wil ik even waarom zien naar Jezus als de climax van het oude verbond. Zo had Tom Wright het zijn en ik denk dat dat een goede wijze is om dat zo echt te zeggen. En dan vijfdens komen we op het trinitarische verbondsmodel dat ik ontwikkeld heb in de jaren 90. En dat heb ik ook uitgelegd in het boek dat ik gepubliceerd heb, dat heette Praying for Rain. En na die tijd heb ik dat ook verder ontwikkeld en het beschouwen net als lagen die op een ander stapelen worden met grotere genade en betere jeften, maar ook in nieuwe dimensies, wat we elke stap en fase verder meer zien kennen van wat God is en de genade jeften die er daarin ook in joen had. En daar willen we het nou over hebben. Wat studie over Ferbûn en Keninkryk. Mijn vrouw en ik, we zijn hikke en teint in een grifformearde kerk, werd er altijd praat wordt over Ferbûn en verbondsben. Maar doet ik daar zelfs over na begon te denken en ik zeg naar de Bijbel en hoe het in de Bijbel staat, toen zeg ik dat Jezus maar amper praat over het verbond. En ook de apostels net. En dus heb ik een woordstudie gedaan en daarbij heb ik gebruik maken van de nieuwe internationale versie van de Bijbel. En dat is een Engelse Bibeloorzetting. En als we dan eerst zoeken naar het woord verbond, dan ben er zo'n beetje 200 keer in de Bijbel dat woord gevonden wordt. En dat is benamend dan in het Oude Testament. Nou weet je vaak dat het Nieuwe Testament, als we zoeken naar hoeveel hoofdstukken er binnen, dan is het Oude Testament is ongeveer 75% van de hele Bijbel en het Nieuwe Testament 25%. Maar als we zoeken naar hoe vaak het woord verbond gebruikt wordt, dan zoeken we dat het in het Oude Testament zo'n beetje 90% is en in het Nieuwe maar 10%. Dan kunnen we zien dat inderdaad in het Nieuwe Testament het woord verbond minder gebruikt wordt. En eens is het zo dat van de 29 of zo keer dat het gebruikt is in het Nieuwe Testament, is het 17 keer is in de brief aan de Hebreeën.
En dat wienen vanzelfs kerkenmensen die van Joodse komma wienen. En zo is het ook bij de oren keren dat het wordt verbond gebruikt wordt in het Nieuwe Testament. Jezus zelfs gebruikt het eens alleen nog maar die ene keer met het laatste jonsmiel met zijn apostels, doet er zei dat de wien die er deel woer met zijn vrienden, dat dit het bloed weer van het nieuwe verbond, omdat hij quaternij sterren zou en zijn bloed zou vergeten worden, en dat is het bloed wat in één keer de kracht en de macht heeft om alle zonde van de vrouw te verjagen. En ook de oren apostels, die gebruiken het woord verbond meestentijds alleen nog als ze praten met kerkenmensen van Joodse komma. Nou, laten we dan ook zien naar het woord Keninkryk. Want Jezus praatte maar een beetje over het verbond, maar een hele praatte over het Keninkryk. En Matthäus omschreeuwt het als het Keninkryk van de hemel, maar de oren praten meest over het Keninkryk van God. En Gods Keninkryk is centraal in het Nieuwe Testament. Want al is het echt zo dat maar 25% van de haatstukken in het Nieuwe Testament binnen, er is een 150 van de 300 keer dat het woord Keninkryk gebruikt wordt in het Nieuwe Testament. En dan is het ook nog zo dat in het Oude Testament, als er sprutsen wordt over Keninkryk, dan wie het vanzelfs van Saul aan de ballingskip, dan zullen we dat het vooral gaat over het Keninkryk van Juda en Israël. Maar in orenboeken, bijgelijks Daniel, dan gaat het echt een hele prote over andere keninkrijken rondom. Zodoende kunnen we zien dat in het Nieuwe Testament de klam leidt op het Keninkryk van God. En alleen nog als de apostelen en de Heer Jezus praten willen over de nieuwe situatie in vergelijking met wat er vooruit ging, dat ze dan weer komen met uit te lezen dat het verbond der weer en dat nou uit dit verbond een nieuw verbond komt, waarbij God zijn Keninkryk herstelt. Net alleen in Israël, maar in alle naties van de hele wereld. Tweedens, grifformearde opvattings over het nieuwe verbond en hoe dat toepast wordt in de kerken. Ik wil letten op 4 verschillende punten waar meningsverschillen over binnen, of 4 verschillende wijzen waarop dat uitlijnen wordt. Eerst zullen we zien van Arminianisme naar het hypercalvinisme. En tweedens van totale wissigheid van het leven en onhoudende twijfel. En dan de spanning tussen Gods beloften en jeften en het menselijke aannemen daarvan. En dan willen we praten over de theorie over het organische verbond met de verbondsgemeenschap als de kerken, tegenover de persoonlijke beloften en toezeggingen van God voor elke. En oan'e zullen we zien dat dat alle keren echt te maken had met hoe we zoeken naar de kerken van Jezus Christus in deze eeuw. Eerstens dan tussen Arminianisme en hypercalvinisme. En daar hebben we het eerder over gehad in de tweede serie en de derde episode. We hebben dus gezien dat de Arminiaanse kant die leidt alle klam op een menselijke kar. Dat wie de beslissing maken moeten of wie Gods beloften aannemen willen of niet. Als wie in Jezus leven willen of niet. God biedt elke een zijn genade beloften aan. En vaak is het zo, en wordt het ook erkend, dat God aan sommige mensen meer genade jouwt en er meer klam achter zet om ze toch maar tot het leven te brengen, dan andere mensen. Maar oan'e zegt men dan, het moet uw kar wezen, want het is uw verantwoordelijkheid,
Want die zei sjen us dat wie us omkeren moeten en dat wie leeuwen moeten. Maar als het zo leidt, dan is het vanzelfs wel zo dat er net zo'n grote wissigheid van het leeuwen is. Want het hangt dan een van us aan als wie dat aannemen willen en als wie daarin blijven willen. Aan de andere kant kunnen we ook in het gevaar komen van het hypercalvinisme dat eis safolle klam leidt op de soevereiniteit van God en dat hij alles van tevoren besloten had, dat de conclusie maken wordt dat we niet dwang kunnen. En dat het allegear van God afhangt. En dan moeten we ons vaak afvragen van, jere wie wil bij het volk van God? Binne wie wil zijn schip? Had hij ons wel uitkaart aan het begin van alles? Als binnen wij de net uitkarten en vaak de mensen die er dan verworpen had. En zo wordt er oor nagedacht. En in deze zaak is er echt geen wissigheid, omdat we van God een speciale persoonlijke ervaring krijgen. In dit spanningsveld komen we bij een tweede kwestie en dat is de spanning tussen totale wissigheid van het leeuwen en aan de andere kant een onhoudende twijfel. Gewoon kerken en voorgangers beklammen de levenswissigheid voor alle gemeenteleden en haren ben en suggereer je daarmee dat God aan els van haren volharding tasheid en jouwt in het leven. En dan komt dat oer op een meisje, als het net eerst zelfs gezegd wordt, dat elsen in de kerken die daarbij en die doopt is, dat die dan echt de uitkarten binnen van God. En dat die met Gods toezeggings dan echt de wissigheid hebben met dat je echt leeuwen en dat je echt in de hemel komen. Aan het eind van het leven als aan het eind van het tijd. Aan de andere kant binnen de kerken die wil de klam echt lezen op God jou te beloften en God jou te jeften, maar de mensen moeten dat in het leven zelfs aannemen. Ook al kennen ze dat alleen nog maar doen, naar het heilige geest hadden de eigen iependocht en het hart zelf maken om het als waarheid te zien en ook in leven aannemen te kennen. Maar in dat soort kerken kan men ook over de schrijf gaan en te vier gaan, zodat de mensen haar zelfs afvragen, ben ik wel echt uitkaart bij God? En in sommige kerken, dan dwarren haar leiders ook net te zeggen, leeuw dit nou, neem dit aan, God biedt dit aan en dat is echt voor die. Want de twijfel heerst. Is het wel echt voor mij? Ben ik wel echt uitkaart? En dan bidden de mensen voor een speciale persoonlijk terugbrengen van de heilige geest en dat ze sjen maaien en van God jaren dat ja, daar echt bij jaren. En dan kan men leeuwen en dan kan men leven als ware christenen en dan pas wil je echt aangaan aan het jonsmiddel van de Heer Jezus Christus. Dat is dan het tweede punt dat we hier in het lijstje staan hebben. De spanning tussen God die zijn beloften jouwt en de mensen die dat aannemen kunnen. Kennen ja dat doen? Moeten ja dat doen? En daar ligt het verschil. En wie hebben in een kerk geweest waar de dominee zei, wie kunnen dat niet aannemen? Want wie kunnen niet doen? Als God alles docht, dan moeten we hem betrouwen. Want hij had het alle jaren gedaan. En dat God zijn beloften jouwt in het kerken, in de doop, dan is dat voor elsen in. Dat is de verzekering dat heilige geest in haar persoonlijk leven wil en zal en dat ja echt zo in de hemel komen kunnen. En dan is er geen gevaar meer dat je afvallen en zelfs als je in zonden leven zullen, dan houdt God hem nog vast aan zijn beloften en je zullen dags de hemel ingaan. En dat doogt vanzelfs net.
En aan de andere kant is het extra dat de mensen echt zien moeten dat God elke een zijn beloften jouwt, maar dat die dan wel aannemen worden moeten. En als de mensen dat aannemen en daaraan vasthouden, dan moet je echt weten dat je bij God jaren en uitkart binnen. Maar dat kunnen we niet omdraaien en zegt van, we kunnen niet dwaan en we moeten maar wachten tot God u zien laat dat het al zo is. Nu komen we bij het vierde punt en dat is de idee van een organisch verbond als een persoonlijk verbond. En de binnenkerken, en die zeggen, het verbond is net zozeer persoonlijk. De beloften die God maakt in het verbond binnen voor de hele mensschap. Maar in die mensschap is het net echt bedoeld voor alle mensen, maar alleen voor heren die het uitkaart binnen. En daarbij kan men zien, naar het oude verbond, werd God alle mensen uit Egypte uitleidde, en dat God haar een nieuw land tas zei in Kanaan, en dat had God ook gedaan. God had het volk dat land joen, maar net elke een kwam daar. Want de meeste mensen wonen net leven in en betrouwen op God, en die binnen verstaan in de woestijn. En ja kwamen het beloofde land net in. En daar dan ook zoeken we de grote twijfel of je wel eens echt uitkaart binnen. Er is nog een andere interpretatie en die zegt dat ja, als we in het verbond binnen en we binnen tallitten in de kerken en we binnen doopt, dan daarin had God u tallitten, zonder dat we echt maar eert hoeden te dwaan. Maar dan, daarna, hing het van ons af om daar echt uit te leven. Om te zien als we wel weer leven. En dan moeten we daar aan vasthouden. En dat oan'e dan, als God zocht naar ons leven en ons leven, dat er dan alsnog besluit als we wel of net uitrijden binnen en in de hemel komen kunnen. Het begint met Gods genade, maar aan het eind hing het af van wat we ermee doen. Maar doch dat wel. Want Paulus zei, als het om Gods genade gaat, dan had het niet te maken en dat hing het niet af van wat we doen. Dat is een gave van God voor alle mensen die er van het begin uitkaart hier. En we kunnen net zeggen, het hing het van ons werken af. Want het hing het alleen af van het leven en van het werk van Jezus Christus. En net hoe goed we leven hebben. En nu komen we bij het vijfde punt. En dit gaat over de kerken. Wat is de kerken? Is de kerken alle mensen die daar luisteren naar de preking en die jet hebben van het woord van God, die de beloften aanbeen krijgen hebben en die action hebben de wonderbaarlijke dieren van ons God. Krijg als het volk Israël. De mensen die in het oude verbond zitten, die krijgen de jaften van de wet en het woord van God. En als je daar net hutje ingangen, maar haar aan de buitenkant aanhouden, dan wien je in het verbond. En zo zeggen sommige mensen dat elke een die de belofte had, dan ik doopt worden moet. En dat we dan hoopje als betrouwen dat je echt leven zullen en daarin vasthouden willen. Maar aan de andere kant, in het andere extreem, daar zijn mensen die zeggen, nee, de kerken, dan binnen de leeuwigen. Dat binnen de mensen die het echte leven hebben, die dan echt vruchten produceren voor God en voor zijn rijk. En die er echt in vasthouden. Zal ik al eerder zijn hier, ik denk dat in het verbond moeten we niet in het eerste plek denken aan beloften, maar aan jaften. En in elke fase van het genedeferbûn binnen de jaften net dezelfde. In het eerste verbond, het verbond met alle mensen, daarin jouwt God de belofte van bescherming en dat hij voor haar een zorgje wil en ook in de natuur mij haar wezen wil.
Maar in de tweede plek, als God komt naar Abraham en Mozes en het volk van Israël, dan jouwt God zijn wet. En je moet haar dan ook houden aan dit wet en daarna leven. En in tweede plek, in Jezus Christus, dan komt Christus als het lam van God om de zonden van de wereld weg te nemen en hij jouwt heilige geest in elke een die echt in hem leeft en mij hem leven wil. Maar dan denk ik ook, en dat zag ik ook in de brieven die de apostel schreeuwen had, dat we net zien kennen wat echt in de kerken binnen, die echt van het kerken binnen en der bijeren en echt in een weer leven in Jezus Christus leven. Want er zullen altijd een schijnheilige mensen in het kerken wezen. En het liket erop dat die leeuwen binnen, maar oan'e zullen ja net redden worden, omdat er net echt leeuwen west had. En vaak hebben mensen haar aan regels hulden om zich vriendschappen te behouden, om zich haar status in stand te houden, en dat het in haar voordeel weer om te doen alsof je erbij bent. Zat ook Judas dat deed in het tijd van Jezus, met zijn apostels. Nummer 4. Jezus als de climax van het Ferbûn, benamen het oude Ferbûn. En ik heb het in dit schema gezet, zodat we dat zien kennen hoe dat beschreven is en hoe ik het zag in het Oude Testament. En dan onderaan, daar zagen we Noach en het Ferbûn dat God slutte met Noach en zijn ben en alles wat op de arke weer, en dat God zijn beloften joeg aan alle mensen die van Noach afstamden. En daarna zagen we het oude Ferbûn dat God maakte met Abraham, die letter Abraham neemt worden, en in zijn ben. En we zagen Abraham, Isaac en Jacob. Maar Isaac, dat zei Genesis net zo'n protte oor, en has niet geen goeds. Isaac mocht wel over zijn barbecue, maar hij hield hem net aan de beloften en toezeggingen van God. En daarom is het zo dat de zoon van Abraham, dat we zo lang op wachten hielden, volstaat sjen. Jacob, die kent God net, en God hem te midden komt bij Pniel. En dan verroert Jacob, en dan wordt er Israël, de stamheid van het volk van Israël. En dan zo'n 400 jaar later, en dan zagen we dat de ben van Abraham in Egypte binnen en dat God haar uitleert onder de leiderschap van Mozes. En dan sluit God echt het Ferbûn en jouwt er zijn wetten en dan zei er dat ja echt het land van Kanaan in bezit nemen mij en moeten om daar echt het Keninkryk van God sjen te laten aan alle naties van de wereld. Maar Mozes kon het volk net uit zijn land inbrengen, dat moest Josia doen. En eens is Josia dezelfde naam als Jezus. En dan later weer, dan maakt God een Ferbûn met koning David. En die zegt dat David zijn Keninkryk altijd bestaan zal. En dat er altijd een zoon van David op het troon zitten zal. Maar dan zagen we naar de tijd van de ballingschap hoe alles stuk liket te vallen. En dat de mensen zijn, en waar is nou deze zoon van David die ons redden zal en het Keninkryk herstellen zal. En dan komt Matthäus 1, vers 1, Jezus de Christus, de ware zoon van Abraham. Ja, hij wie de Salomo, hij wie de vredesprins. En hij wie echt de super Mozes, die beter wie als Mozes, als een middelaar tussen God en zijn mensen. En dan zullen we echt dat Jezus de Christus, de ware zoon van Abraham is, terugwaarts zijningen naar alle landen en volken van de wereld te komen. En dan zullen we vanzelfs het nieuwe Ferbûn dat begon met Jezus en zijn apostels en daaruit ook de kerken over de hele wereld terug het werk van de missie. Nummer 5. Het Trinitarisch Verbundsmodel.
In 1998 heb ik een boek geschreven, omdat ik als de mensen van Berea uit de Bijbel zelf zien wil van wat is nou de ware zaak over het Ferbûn. Want er binnen al die verschillende kerken met haar eigen ideeën en ik moet me houden aan datzelfde wat uw kerken zei, dat is de enige waarheid. Maar ik denk dat doogt niet. Ik moet naar de Bijbel gaan om te zien wat staat er eens over het Ferbûn en wat is de waarheid. Daar ben ik zelfs echt verantwoordelijk voor. Nou, toen heb ik dat boek geschreven, Praying for Rain, en daarin kwam ik met dit schema. We zeggen van lofts naar rechts, dat is de tijd. En er zijn 3 fases. Eerst in het Ferbûn, met alle mensen van de wereld. En daar komt dan een laag bij op, terug het oude Ferbûn. En het tweede is dan dat we binnen in het nieuwe Ferbûn. En we zeggen dat bij elke fase heb ik de laag groter maken om daarin zien te laten dat er meer genade is en een betere openbaring, zodat we God beter zien kunnen, begrijpen kunnen en met hem leven kunnen. En dat dan ook moeten doen. En we zeggen dat elke keer dat het begint met een tastzing, een belofte, en dat God dan uiteindelijk dat Ferbûn ook sluit en dat het ook uitwerken wordt. In de eerste fase zeggen we dat God na de zondeval tastzeit dat er altijd een scheiding houden zal, de antithese tussen goed en kwaad, en dat God belooft om dat in stand te houden en ook om alles weer goed te maken. En dan zullen we na de grote watervloed dat God dan uiteindelijk het Ferbûn sluit om dat ook uit te werken. En dan zullen we bij de tweede fase in de eerste plek dat er een Ferbûn maakt met Abraham en dat hij ook een groot volk worden zal met haar eigen land. En dan zullen we met Mozes en de Exodus en als je komt in het tastzijnde land, dat het dan ook uitwerken wordt. En vanzelfs als we komen bij het nieuwe Ferbûn, dat is dan tastzijn door de profeten. Dat begint met de bette van Jezus de Christus in Bethlehem. Dan zullen we dat bij de opstanding en bij Pinkster dat dan ook uitwerken wordt, zodat de kerk dan ook tarist is om het woord van het Keninkryk van God te brengen aan alle mensen en naties van de wereld. En dat neemt ik dan trinitarisch verbondsmodel, want als je zo bij de eerste laag, dan begint het met God die hemzelf schijnliet als diegene die haren het leven en de verzwaring jouwt. De schepping en onderhouding, dat verwijst naar God als harenheid, want elke is maken neven zijn beeld. En daar komt dan een grotere openbaring bij, terug Abraham en Mozes en daarna met de profeten, waarin God zijn woord jouwt en zijn openbaring en Tanach. En daarin jouwt God grotere zegeningen. En centraal daarin is het woord. En dan zullen we dat oan'e, dan hebben we het vlees worden woord, Jezus de Christus. Dat we hebben eerst benomen de rol van de heid. Tweedens komt erbij de rol van de Zoon. En dan tweedens de Heilige Geest met Pinkster en daarna. Dus dan hebben we elke nieuwe laag die erbij komt, dat is dan een aspect van de Trije-ienheid van God hemzelf. En dan komen we bij het laatste punt. Want later doet ik het schrijven hier, heb ik de verder zo nagedacht. En toen zeg ik, ja, doe ik het schrijven hier er een plaatsje van lagen bijen waar. En elke keer die God er wat bij. Maar dat is eens net groot en rijk genoeg. Want het is correct als elke laag die erbij komt, maak het even een hele nieuwe dimensie, wat we safolle rijker zeggen wat God is en wat hij dien had. En toen zei ik van eens maar we denken aan 3 dimensies die God openbaar zet in die zin. In de wiskunde praten we dan over een assenstelsel met 3 assen, de x, de y en de z. En als we die openander zetten, dan hebben we grote ruimte.
En dan kunnen we ook meer sjen en meer begrijpen. En toen dacht ik, het is eens nieuwsgierig, want als we dan naar alle drie dimensies het uitbreiden aan dezelfde afstand, dan krijgen we de vorm van een kubus. En de kubus is nou correct wat God joeg als een meest heilige plek in de tabernakel, de tente, maar ook in de tempel. En daar zagen we dat het meest heilige plek had de vorm van een kubus. En dat wie het plek werd symbolisch God liefde en mij hadden weer. En bij hadden wennen. En God zei ook, dat is een beeld van de hemelse heiligens, waar God wennet. En dat zagen we later in de tempel. En dat zagen we aan het eind van de Bijbel in het nieuwe Jeruzalem, dat uit de hemel komt naar de aarde toe. En dat dan ook de vorm van een kubus had. Gods heiligens komt op de aarde en maakt het vol. En alle zonde en alle verkeer en alle verkeerdens is voort. En wordt uitroeren. Nou heb ik hier die drie verschillende dimensies van het verbond in kaart zet. Maar ik wil niet alles uitlezen, want de meeste dingen daar hebben we het eerder al over gehad. Maar één aspect dat we in alle drie lagen of drie dimensies zogen is het aspect van de verlossing. God jouwt vrijheid en zet mensen vrij. En in het eerste plek weer dat met de grote watervloed werd God Noach en zijn familie redden terug de grote watervloed, wilst oren mensen daarin storen en verdronken. En daarna zagen we ook, als God zijn nieuwe verbond, als God het verbond sluit met Abraham en in Mozes, en dan zagen we dat God zijn volk leidt terug de Rijdzee, wilst Farao en zijn leger verdrinkt in de watervloeden, is het zo dat zijn mensen en zijn volk met droge voeten aan de andere kant komen kunnen, om daar terug te gaan naar het land dat God had te zijn hier. En dan zagen we ook voor de mensen in het nieuwe verbond, dat als je doop binnen, dan ben je ook verstaan tot de zonden en de Satan, en dan ben je een nieuw leven begonnen in Jezus Christus, om zo met Heilige Geest voor hem te leven. En dat verwijst ook naar wat er bart in de doop, het nieuwe leven, is begonnen. En dan binnen ook de giften en de beloften en de verplichtings binnen oors in elke fase. En het is net zo dat sommige grifformearde leiders zeggen dat de beloften en de toezeggingen in het oude verbond hetzelfde zijn als in het nieuwe verbond. Nee, want in het nieuwe verbond had God al redding doen en verjouwing van de zonde en had er Heilige Geest doen en nou zijt er tjene mensen blijf werken en leven met Heilige Geest en blijf ook vruchten maken voor God in heiligens en in tjenstberens en in dankberens voor wat Jezus voor hem dien had. En oan'e is dat dan het teken van de doop en dat is het teken van het nieuwe verbond in Jezus de Christus. Nou, ik denk dat het nieuwsgierig is dat in de gereformeerde kerken in de dienst van de doop, dat er een gebed weer in de oude liturgie en daar ook wat verwijzing maken naar alle drie dimensies van het verbond. En daar lezen we dit. Almachtige en eeuwige God, jou hebben mij jouw streng oordeel de onleeuwige wraad, die geen berouw sjen leed, mij de zondvloed straft. Maar jou hebben de leeuwige Noach, mij juns achten, in jouw grote barmhartigens behouden en bewaren. En jou hebben de verhudde Farao, letter met zijn hele volk in een rede zee verdronken, maar jem volk Israël daar met droege voeten terug hinnen laat, dat ik op de doop weest. Nou, broer of zus, ik wil ook jem vragen om vast te houden aan het wraksel met het wut en met de wraad.
En in hokker kerken jou ik binnen, dat jou net alles aannemen wat er in de kerken zijn wordt, maar dat jou ook waarom gaan wil naar de Bijbel en biddend en denkend daarmee om te gaan. En dat kan wezen dat je daarmee vrienden, werk of status daarmee verliest, maar dat is het ware leven in Jezus de Christus. Houd vast aan hem en hij zal mij die bloeien in dit leven en in het eeuwige leven daarna. Laat die zelfs dan transformeren, verhoor je toch heilige geest en leef je net zoals de wraad, als zelfs de kerken die met de wraad meegaan wil en haar te vriend wezen wil. Ik vraag je dat en bid dat ik voor je in de naam van Jezus Christus. Amen.